Dus Macedonië shit. Vliegveld, vertraging, maakt niet uit, we zijn er nu. Ja. Fucking! Goeie techniek. Auw! Deze camera heeft 4 uur opnametijd en ik neem er 10 seconden van. Ik heb gewoon 1 tas mee. Moet je het gewicht voelen. Ik heb gewoon 3 keer niks bij me, joh. Dus ik had in plaats van mijn kapsalon een blikje Fernandez Cherry, had ik een dubbele burger, een rauwkost, een dikke bak patat met allemaal vlees eroverheen. En nog iets, voor mij frikandel of zo. En daarna kreeg ik 10 minuten later ook nog mijn bestelling en had ik dubbel zo opvreten. Dus dat was wel nice. Maar ik vind het wel sneu voor degene van wie de bestelling officieel was. Oh. Dus vliegtuigreview tot nu toe. Nou, ik moet zeggen, zo'n vliegtuigmotor ligt op zich best wel lekker. Als die aangaat, zou niet goed zijn, maar... Ik ben Mike en ik ben een vogel. Dat is niet een beetje... Oh, nee. Zie die prijzen daar gewoon, jongen. Dat is echt niet normaal. Zou jij €11,25 of zo betalen voor een burgertje? Ik niet. Oké, Schiphol update. Nou, we zijn nu dus op Schiphol. We mogen nog wel even wachten totdat we kunnen inchecken. Dus ja, we zitten hier. Stefan ligt. Ik denk dat hij slaapt. Mike staat er ook, hè? Ja, dat is het zo'n beetje. Over 13 minuten mag Rudolf Jan eigenlijk eindelijk zijn koffietje inleveren. Dan gaan wij door naar de security. En daar even wat dingetjes doen. Jason. Oh Jason. De camera werkt. De camera werkt. Ja, dat is mooi voor je. Ja, nee, dus nu zijn we naar de stad gegaan, of net, nee niet nu, net. Dus net zijn we naar de stad gegaan en toen hebben we spullen opgehaald, zoals geld en eten. Maar het geld is nu ook bijna op en het eten al helemaal, dus ja, dat is het zo'n beetje. We willen niet meer. Jason heeft input, het is de input die belangrijk is om te delen met de mensen. Dus waar ik een SD-kaartje tijd aan gaan gebruiken door Jason. Ja, sowieso. Ja. Het is nu 2 uur 's nachts, het is 2:30 's middags. En ik heb geen koffie. Het is best wel sad eigenlijk. Maar ik denk dat ik echt compleet de wc kom dat ontploffen als ik nu koffie neem. Duidelijk. Nog even. Zo, daar komt weer wat aan. Dat is niet normaal. Hey, hallo! Volgens mij, ik zeg het wel. Vaticaanstad. San Marino. We hebben hier geen wifi. Jammer weer. Hey, maar wat je daar bij die rots hebt, dat is echt de perfecte chillplek. Echt waar. Kijk eens bij die rots, dan lopen gewoon die stijgers bij. Daar bij die rotsen daar, dan heb je zo'n stijger er helemaal langs lopen. Oh ja. Heb je Sweaty Stefan? Sweaty Stefan. Zweterige Stefan. Kijk je wel zo'n warme dag, hè? Ja. Jurkende Jason. Nee. Dat is eentje. Rectum Roelof. Masturberen. Ben je mij aan het filmen? Nu ben je mij aan het filmen.
Nou, we zijn nu in Noord-Macedonië. Hier een flesje Mirinda, orange. Ik heb hier alleen maar in Cyrillische letters verder op. Dat is hartstikke mooi. Ik kan het lezen, maar ik kan niet begrijpen wat er staat. Mooi hè? Water. We hebben daar al een heel meer vol met water, maar ik denk ik koop toch een fles. Want deze kan je drinken. Ik kan er niet genoeg van krijgen, water. Ik heb drinken. Maar nu direct naar het hotel terug. Plezier hoor. Ja, dit. Het oudste blaadje van de oudste boom van heel de wereld. De universum. Vlakbij het oudste water. Dit is de eerste takje, dit is het eerste steentje wat ik oppak hier in een bos. Ja, maar eerlijk, dat is vitamins, positive, and you enjoy and laugh. I'm happy because I'm born here. You don't have to see this kind of lake in Europe. Water comes from the deep, always fresh, possible to drinking. Where is water, there is life. Have every continent one lake. Yeah. Nature make a gift 4 lakes in the world. Ohrid is in Europe, what you listen, not in the world. Okay, right. In Asia, Yeah. have one in Russia, Baikal. It's big lake. Africa have one. Tanzania, Tanganyika is the name. And South America have one. Tiki-Taka is the name. Peru-Bolivia border. I speak about tectonic lake. Water come only from the deep without river or raining or ice or something. In the middle, one big spring. And we must control. How much water comes from the deep? Water from here travel to Middle Sea. Because it's not possible so much water sometimes. We must have a river from the lake to travel water around. Because if we stay to here, water, drink water. Hallo iedereen en welkom bij Bobba Shooter. Fuck you! Gast. Ah! Serieus! Auw! Nee! Nice. Die was best wel nice. I mean, dat was toch wel goed. Ik ben hier niet steen goed in. Steen ervoor. Van God. Wat kunnen kikkers? hoog springen. Kikkers kunnen hoog springen. Want ik heb een mooie transition.
nu begint het spannend te worden. Helemaal niet. Oh nee, nu begint het niet Je spannend. geeft mij gewoon punten. Oh, sorry. Ik word helemaal jou. Oh, nice. Ah, die telt niet. Oh, cool, man. Hey, jij pakt al die ballen, jongen. Ja. Fuck you. Dit is gewoon legit best kut. Fuck it. Goeie techniek. Deze, I got you. The fuck? Ja. Nice. Oeh, jongen. Oh nee! Nee. Wel. Cool. Ik gooi het goed bij. Nee! Fuck jou. De mic content. Wat hebben we vandaag nou? Oh, je bent aan het filmen. Vandaag was eigenlijk gewoon een staddagje. Zeg maar, deze zorg was leeg toen ik er mee nam en nu is hij vol. Dus dat is een goed teken. Peukers zijn goedkoop. Souvenirs zijn oké, I guess. Daar is mooi uitzicht. Waar is de rest? De rest is waarschijnlijk daar eigenlijk, op de berg. Die hebben een berg beklommen en daar hadden wij geen zin in. Want wij hebben liever gewoon lopen op grond in plaats van op ja, dat is grond. Even grond close-up. Hallo iedereen en welkom bij Karo. Ja, uitgemaakt. Vandaag gaan we roken. Hier in Macedonië zijn peuken heel goedkoop. 3 euro per pakje maar liefst. Laten we lekker een peuk opsteken. Hallo iedereen, welkom bij Karo Kinkertijd. Dit is versie 2 van wat zo net was. Kijk, daar zijn allemaal kinkers. Dat is heel mooi zien. Dat is ook gaan horen. Ik wou wel eens schreeuwen zo hard, maar dat is oké. Kijk. Als je wil de kinker. Deze. Zo. Mooi. Ja, het is echte natuur, echte Macedonische cultuur. Kijk, eens kikken. Nog kikken. Kijk, er is water. Fitness!
we moesten hem online vertalen omdat ze fysiek niet... Waar hadden jullie gegeten? Hadden jullie ook hier gegeten? Nee, dat was bij Bravo, dus aan het begin van Villestone. Waar je ook al een goed uitzicht. Daar heb ik ook foto's van. Hello, it's me, Albanian boy 741. And today we are going to race Albanian Rock versus Albanian Rock. Albanian Rock will be fastest, but we will see. There we go. 1, 2, 3. They was both Albanian Rock. Hallo, ik ben Mike. Ik ben 20 jaar oud. Yo, En ik zoek een leuke, spontane meid die samen met mij stenen van rotsen af wil gooien. Albania. Fuck you! Fuck you! Fuck you! Doei steen! Vlak voordat je Villestone heen kwam, hoorde je ook gewoon dat soort geluiden de hele tijd. Fuck you! Zie je gewoon. Gradište. That's all of a place they call like Gradište. It's not only the beach, there is also camping and there are several beaches, which every beach they are connecting with bridge, and every of them they have a name, and they will call like walnuts. There is all of 3 walnuts, and they call like Orevče beach. The second is more bushe, they call like jungle beach, and the third one is like more bigger one, is the Gradište party beach. Like more pizza, pasta, whatever you want. Exactly the same top of the rocks, and we can blow the temperatures are very strong, and I'm sometimes very sad why the human always there like proud of the weapon and everything. If we take all the money and build all the weapon and create all the scientists, maybe one day we can live in the Mars. Can you see? Only we need to bring water in the Mars. I think if they're like a couple of elephants, we can just find different life, you know. It's just Ja mislim tih od 5 cm da sjam, ne mi objasno mi nešto što kazao od unog i dojel kada zime počnem kazat moraš da go zemlju. Ken je er iets nog vol? Nee. Oh. Dan moet je meer rakia hebben, denk ik. Ja, ik moet meer rakken. Dan ben ik strak. Previous, I always make fun for people, I always make a joke, we always cross the line, I'm looking on the Google Maps, just to say, we counted 2, 3, 1, we are in Albania! But there was once come the speedboat from Albanian side, they're like very nervous and angry, what are you doing, blah blah blah, I said, I make jokes, blah blah blah, this is border, this is not joke set, I You? Yeah. That nice. Huh? Nice. Huh? Okay, beer. Yeah, no problem.
busupdate. Een busupdate. Nou ja, we zijn nu precies 8 uur. Als je daar filmt, kan je daar de mooie klok zien. Precies 8 uur. Dus, je kan het niet vinden, hè? Okay. Nee. En ja, tot nu toe eigenlijk helemaal prima. We hadden nog een beetje stress of we de taxi haalden. Die we eigenlijk niet hadden gehaald, omdat die gewoon 10 minuten te laat was. Maar we kwamen nog een taxi tegen wat voor mij onze taxi was. Dus met 5 minuten spare zijn we hier toch op tijd gekomen. En nou, Jason. Zoals je al zei, we zijn onderweg naar Tirana. Waarschijnlijk wordt het verschrikkelijk warm in deze bus. Ik zie hier geen airco of wat dan ook. Maar we hebben er zin in. Stefan, heb jij nog iets? Ik heb er niks aan toe. Dus Mike, we staan te wachten voor de grens. Voor Albanië. Ik vind het best wel epic, wat vind jij ervan? Ja, het wachten is iets minder. Maar op zich, ik heb wel zin in Albanië. Ja, dat is mooi. Ja. Waar kijk jij het meest naar uit in Albanië? Blote Albanese mannen in de shisha-bar. Goals, oké. Waar heb je het meest zin in Albanië? Grote man in de shisha-bar. Goals. Waar heb je het meest zin in Albanië? Ze hebben daar een soort speciale soort stoeltegel gemaakt van kalksteen en zet in de shisha-bar. Goals. Same trouwens. Dus de volgende shot is waarschijnlijk in Albanië. Let's go. We zijn er. We worden hier echt opgegeten. Oprecht. Dat is dan in Oost-Europa. De wegen zijn meer. Albanië update. Ja, we zijn nu midden in Tirana. Onderweg naar het hotel. We hebben eindelijk geld kunnen winnen. Daar hebben we eerst heel veel gedoe mee. Want de eerste bank nam onze kaarten niet aan. De tweede bank ging Mike eerst ergens pinnen waar hij geen geld uit kreeg. Maar ja, blijkbaar was er ook geen transactie vanaf gegaan. Maar uiteindelijk was er ook nog een automaat die het wel gewoon deed. Dus nu hebben we gewoon Albanian money. Nu kunnen we er weer tegenaan. Take his wife and bring with me this illusion. Save tonight by the break of dawn. Last tomorrow I'll be gonna save tonight by the break of dawn. Last tomorrow I'll be gone. Macedonië update. Dit is Miranda. Soraya, sorry. Ik heb Miranda ontmoet. Dit is Miranda. Dit is namelijk het Macedonische Fanta. Ik heb met mijn lippen aan haar gezeten. En ze zit in mij. Dus sorry. Ik heb daar niks op toe te doen. Ja, het ook Miranda. Shut up. Stefan denkt nog steeds gewoon aan dat lopende greenscreen. Verpest ik het uitzicht?
Ah, net te laat. Dat is wel genoeg voor dit.